De reis van morgen begint bij... Lady Monteur. Wat mijn functie als monteur inhoudt, betekent dat ik dagelijks technische controles loop en dat ik kleine herstellingen binnenin de trein uitvoer. Bijvoorbeeld het vervangen van een lamp of een zitting of het vervangen van een frontzij. Ik ben bij NS terechtgekomen via een oud collega van mij die mij heeft getipt op een opleiding bij de techniekfabriek. Deze opleiding heb ik zelf ook gevolgd omdat het mij leuk leek om te sleutelen aan treinen en meer te leren over elektra. Mooie momenten zijn het assisteren van een storing omdat een trein kapot is en dat je vervolgens die trein weer aan de praat krijgt. Ik vind mijn werk leuk vanwege de vrijheid wat ik krijg, maar ook omdat het heel stoer werk is. En ik voel me behoorlijk stoer als vrouw tussen de mannen in een tot zover nog mannenwereld. Kijk, een trein is natuurlijk best wel een groot ding. En het idee dat je daar als klein meisje, dat je daaraan mag sleutelen, dat geeft echt een gevoel van kikken. Er zit natuurlijk ook een stukje verantwoordelijkheid bij. Want ik moet die treinen controleren. En als ik iets verkeerd doe, dan gaat die trein misschien wel niet veilig de baan op. Om voor de grootste vervoerder van Nederland te werken, maakt me best wel trots. Ik heb een goede werkgever, een goede cao. Ik heb het gevoel dat ik word gestimuleerd in het doorgroeien. En die mogelijkheden die krijg ik ook.